De lente verschijnt in verschillende gedaantes. Bijna dierlijk, behaarde bladeren ontrollen zich uit het steenkooltijdperk. Overal bottende knoppen, het frisse blad zo groen dat je ervan proeven wilt. Een rijk gedetailleerde eenheid van bloembedden vol bolgewassen en vaste planten. En daarboven de bloesemende bomen. Lente in de verborgen stadstuin. Tijdloos moment van groene belofte. Varens, oeroud groen en saai? Onthoud dan de volgende dichtregel van Rodin O'Galady. Varen, ladder naar de hemel in mijn hart. Er doemt een sfeer van groene prehistorie op. Varens groeien al meer dan 300 miljoen jaar op aarde, sinds het carboon. In tegenstelling tot wat haar soortnaam doet vermoeden, komt deze boomvaren uit Tasmanië. Bij dreiging van matige vorst of erger, wordt hij dan ook goed ingepakt. Zoals de meeste varens gedijt ook zij op humusrijke, vochthoudende grond in lichte schaduw. Elke lente ontspringen de lichtgroene fonteintjes van bekervaren, ook wel struisvaren genoemd. Deze prachtige woekeraar met zwart geschubde wortelstokken komt oorspronkelijk uit het Himalaya-gebied. Als de behaarde poten van een vogelspin, de tarantula, ontrolt de glansschildvaren haar glimmende wintergroene bladeren. Met haar ontluikende blad doet de goudschubvaren haar naam alle eer aan. Tussen het lieve vrouwenbedstro ontrolt de olifantslurfvaren haar blad. Deze uit Nepal afkomstige mannetjesvaren ontwikkelt lichtgroene veren aan zwarte stelen. Deze bladverliezende Japanse wijfjesvaren heeft lichtgroen dubbelgeveerd blad aan roodachtige stelen. In roodkoperen krullen opent zich de elegante venushaar op ranke donkere stelen. De tere blaadjes zijn gerangschikt in hoefijzervorm. Onze goudverzant, die niet luistert naar de naam Goudje, maar wel dagelijks naar het rammelende voerbakje, slijt als een wandelend boeketje zijn oude dag in de tuin. Last van woekerende struisvarens? Laat er dan een goudverzant op los. Uit donkerrode, kleverige knoppen ontwikkelt zich bij deze West-Chinese lijsterbes oranje jongblad. De Japanse keizereik met grote, zachte bladeren wordt als praktisch alle eiken in deze verborgen stadstuin verbonsaaid tot struikje. De Japanse esdoorn met papierachtig, zacht lindegroen blad staat als een lampje te schijnen in diepe schaduw.
Met haar sprankelende zonnetjes is speenkruid een echte lentebode. In tegenstelling tot de wilde soort woekert deze dubbelbloemige niet. Ook het lonkruid met haar trompetvormige bloemetjes vrolijkt de lentebodem op. Ze behoort tot de familie der ruwbladigen en dankt haar populaire naam aan de vorm van het blad. Na de bloei is het bijna het hele jaar door een prachtige bladplant in lichte schaduw op niet te droge grond. Een andere ruwbladige is Trachistimon orientalis. Na de bloei van de hemelsblauwe bloemen groeien de spectaculaire bladeren. De meeste kerstrozen houden van een zonnige en licht beschaduwde plek in kalkrijke grond. Helleborus purpurascens is een zeer variabele soort die 's winters bovengronds afsterft en van een wat lichtere standplaats houdt. De komvormige bloemen openen zich meteen als ze boven de grond komen en werken zich vervolgens al bloeiend tot ongeveer 30 centimeter omhoog. Dit uitgebloeide type uit Roemenië heeft een groenige metaalachtige gloed aan de binnenkant van haar bloemblaadjes. Duidelijk zichtbaar zijn de ontwikkelde zaaddozen. Dit is een van de sterkste groenbloeiende kerstrozen. Ze bloeit van december tot maart met chartreuse groene bloemen. In de vochtige bossen van Sichuan, het land van de grote pandabeer en de goudverzand, groeit de zeldzame Helleborus tibetanus met haar bloemen van roze kreppapier. Deze soort sterft bovengronds af in juni. In tegenstelling tot al haar familieleden geeft ze de voorkeur aan humusrijke, zure grond. Het wintergroene blad van de vingerplant vormt een passende achtergrond voor twee Chinese soorten voetblad met glanzende parasolvormige bladeren. Bij Podophyllum pleantum bloeien de roodbruine bloemen pal onder het blad. Chocoladevlekken op chartreuse groene bladeren. Onder haar gemarmerde camouflagepak bungelen granaatrode bloemen. Van de geheimzinnige inheemse eendbes steken de bloemen op steeltjes parmantig boven de vier bladen in kransen omhoog. Boven drie bruingevlekte bladeren verschijnen drietallige naar citroengeurende bloemen met geelgroene kroonblaadjes. Drieblad houdt van zure, humusrijke grond. Mansoor is een mooie wintergroene bodembedekker voor op een schaduwrijke standplaats. Bruinpaarse bloemetjes verschuilen zich onder de glimmende bladeren. De naam Saruma is een anagram van Asarum en dus potjeslatijn. Boven het grijsgroene hartvormige blad ontwikkelen zich lichtgele kommetjes die lang doorbloeien. De crèmekleurige trosjes van de schijnsalamonzegel geuren naar lelietjes van dalen, maar dan in het kwadraat. Aan groene twijgen hangen de goudgele proppen van de ranonkelstruik.
In tegenstelling tot deze bonte aucuba is aucuba japonica rosani eenhuizig en tweeslachtig. Daardoor zit ze elk voorjaar boordevol glimmende rode bessen. Schoisia ternata heeft kruidachtig geurend wintergroen blad, terwijl de bloemetjes naar amandelbloesem geuren. Dit bladhoudende peperboompje heeft bloemen als geurende groen-witte sterretjes. Hemelse geuren verspreiden de crème-witte bloemetjes van deze struikkamperfoelie uit China. Citroengele trossen hangen aan horizontale takken van deze 2 meter hoge schijnhazelaar. Gelijktijdig bloeiend, welriekend, in hetzelfde lichtgeel, maar heel anders van vorm dan de gele rhododendron ernaast, staat de kleine schijnhazelaar die net bloeit voordat het blad eraan komt. Rhododendron pseudogrisanthem stamt uit Taiwan. Dit type heeft witroze bloemen met een donker honingmerk. Uit Nepal en Bhutan komt rhododendron glaucophyllum met klein aromatisch blad en kelkvormige purperen bloemetjes. Bloedrood zijn de bloemen van deze vroegbloeiende rhododendron-hybride, Rhododendron taurus. Evenals rhododendrons houden camellia's van zure, humusrijke grond en een beschutte standplaats in lichte schaduw. Camellia's hebben leerachtig donkergroen blad en opvallende bloemen. Als het jonge krentenblad tevoorschijn komt, doemen daaronder de bloeiwijzen van het inheemse groothoefblad op in ongeveer dezelfde tinten. Dagen later rijmen diens witte pluizen op hun beurt dan weer met de krentenbloesem. Na de bloei verschijnen de grote rabarberachtige bladeren. Thank you.
Deze cornoille bloeit in april. De echte bloemetjes zitten in dichte schermen opeengepakt en beginnen te bloeien als de schutbladen van de schijnbloemen wit zijn. De vaantjes- of zakdoekjesboom uit Zuidwest-China werd eind 19e eeuw door de Franse missionaris Armand David ontdekt. Involucrata betekent met grote schutbladeren en hiermee lokt ze nachtvlinders in het maanlicht. Minder opvallend dan de schutbladeren zijn de eigenlijke bloemen. Rood-purperen bolletjes van ongeveer 2 centimeter doorsnee die uit allemaal meeldraden bestaan, waar een eivormig vruchtbeginsel uitsteekt. Na enkele dagen groeit het rode bolletje en zijn de meeldraden duidelijk zichtbaar. De bloembedden koesteren zich in de ochtendzon. Een rijk gedetailleerde eenheid van bolgewassen, heesters en vaste planten. De gespoorde bloemetjes van Vogeltje op de Kruk lijken zo weg te vliegen. Deze vingerhelmbloem kan zich massaal uitzaaien op lichte, humusrijke grond. Hoewel ze op sneeuwklokjes lijken, behoren zomerklokjes tot een andere familie. Ze bloeien in tegenstelling tot wat hun naam suggereert in april, mei aan lange stelen. Narcissen. In de Koran worden ze voedsel voor de ziel genoemd. Narcissus Peepingtom is een lang bloeiende trompetnarcis met een intens gele telelens. Als de sneeuwklokjes zijn uitgebloeid, verschijnen allerlei fritillaria's, zoals de gele keizerskroon en de inheemse kievitbloem met haar karakteristieke dambordpatroon op de kroonbladen. Als het oude loof wordt afgeknipt, komen de tere, heldergele tuiltjes van de elfenbloem tevoorschijn. Het prille loof is brons getint en wordt daarna leerachtig en glanzend groen. Epimetum colchicum Black Sea bloeit abrikoosgeel en heeft bronskleurig blad. Botanische tulpen kunnen vast blijven staan en zullen zich op zonnige plekken vermeerderen.
Begin mei ontwikkelen zich ook de hosta's, die vooral als bladplant hun bijdrage leveren. Pioenen zijn vaste planten van de ranonkelfamilie met knolvormige, vlezige wortels en mooi blad. Maar vooral de bloemen spreken tot de verbeelding. Voor goede bloei mogen de ogen op de wortelstokken niet dieper dan enkele centimeters worden geplant in voedzame, humusrijke, goed doorlatende grond op een lichte standplaats. Deze pioen uit de Caucasus heeft blauwgroene bladeren en bloeit in de eerste week van mei met zachtgele, komvormige bloemen. Haar populaire naam, Molly the Witch, is een verbastering van haar wat lastiger uit te spreken wetenschappelijke naam, Peonia mlokozovici. Peonia emodi, met haar grote witte gebogen bloemen en diep ingesneden heldergroene bladeren, komt uit de westelijke Himalaya, bloeit wat later dan de meeste pioenen en houdt van lichte schaduw. Boompioenen zijn winterharde heesters uit China die meer dan 1,5 meter hoog kunnen worden. Ook zij houden van een humusrijke, voedzame grond en goed gedraineerde bodem. Einde van de lente beginnen de sieraden te bloeien. En de camassia met haar grasachtige blad. Nog even en het is zomer.